Mag ik helpen me? Dit kind, ik, de, it, ek. Dit kind, kijk, ik weet welke dan komt. De it. Ik weet wat hierbij komt. Oké, ma'am. Hoe jullie? Wil met me zoeken? Wat voor ma'am dan? Wat maakt aan zijn dwan? De squallen. En de even in die kop, steeds zo blij als ik daarop. A few moments later.
Wat ben je? Ik wil bed. Oh. Mama. Ik het heel erg hartstikke. Ja. Mama. Ja. Mooi. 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 Wauw. A few moments later. Even.